Bike Repair Center is gelegen aan de Jan Greeuwenstraat 16 in Tilburg, vlak achter de hoek Molenstraat-Hoefstraat en voorzien van een professioneel uitgeruste werkplaats. Bike Repair Center haalt en brengt desgewenst uw fiets binnen een straal van 10 kilometer. Bike Repair Center streeft naar tevreden klanten door uitstekende service, vlotte en vakkundige reparatie gebaseerd op ruim 30 jaar ervaring met korte wachttijden. Bike Repair Center repareert en onderhoudt alle soorten en de meeste elektrische fietsen tegen een redelijk tarief. Bike Repair Center is geopend van dinsdag tot en met zaterdag. Kom gerust eens langs voor vrijblijvend advies onder het genot van een kopje koffie of kijk op www.bikerepaircenter.nl.